Welkom allemaal. We hebben u uitgenodigd voor een persgesprek, want het is zover. We zijn eruit. Ik heb een ontzettend leuke klus gedaan. Dat was echt heel plezierig werken. En je bent eigenlijk een soort procesbegeleider. En dat kan ik ook best, dus dat vond ik heel leuk om te doen. Ja, en een hartstikke mooi resultaat. Het team van wethouders is bijna compleet. Want de kandidaat van Altena Lokaal heeft zich om persoonlijke redenen teruggetrokken. Nu hoorden we in de presentatie dus straks dat Altena Lokaal de kandidaat wethouder om persoonlijke redenen moest terugtrekken. Heeft dat voor u nog een belangrijke rol gespeeld? Want dat is toch wat roet in het eten op het laatste moment. Nou, dat is natuurlijk jammer, maar je moet vooral ook kijken wat er dan wel kan. En daar zijn we mee aan de slag gegaan. En vooral Altena Lokaal is daarmee aan de slag. Het is inderdaad zo dat op het allerlaatste moment door privé en persoonlijke omstandigheden de kandidaat heeft moeten afzeggen. Ja, en dat is dan een situatie die komt op je af en dan moet je handelen naar omstandigheden en dat hebben we gedaan. Is er dan al zicht op dat er een wethouderskandidaat van Altena Lokaal gepresenteerd wordt? Wij hebben zicht op die kandidaat. Alleen wat nu moet gebeuren, en dat is gewoon heel reëel, dat is dat ook het onderzoek nog moet plaatsvinden. Dus het gesprek met de burgemeester en dat gaat over het integriteitsonderzoek, dat gaat over de VOG. Dus je hebt nog een papierwinkel even te gaan. Daar doen we ons stinkende best voor om dat te realiseren. Lukt dat niet, ja, dan is het de week erop. Is dit een smetje op jullie campagne en het vervolg daarop? Nou, dat vind ik niet. Het is wel vervelend. Het is vooral ook persoonlijk vervelend. En dus daarom ga ik daar ook niet te ver op in. Maar uiteindelijk gaan we straks in heel Altena gaan we nog wel zaken met elkaar meemaken. Dat we op zoek moeten naar handelen naar omstandigheden. En dat is wat we nu aan het doen zijn. Het CDA mag 2 wethouders leveren. Dat wisten we natuurlijk al langer. Maar vandaag zijn ook de kandidaten voorgedragen. Ben je tevreden met deze kandidaten? Ja, ik ben zeer tevreden. Matthijs van Oosten, onze wethouder uit Werkendam, hebben we voor mogen dragen. En Roland van Vught, onze lijsttrekker en voormalig fractievoorzitter. Want ik ben nu de fractievoorzitter van het CDA. Hebben we voor mogen dragen. En die zijn nu kandidaat wethouders, maar normaliter worden die dinsdag gewoon als wethouder beëdigd. Dus ik ben er heel erg blij mee. Roland van Vught, dat was misschien toch nog wel een verrassing voor velen, gezien de taak die hij al heeft en nog nooit eerder een wethouderstaak gehad. Wat heeft daarin de doorslag gegeven? Zijn capaciteiten gewoon. Hij is statenlid, hij heeft heel veel ervaring als raadslid. Hij heeft de kar heel erg goed getrokken. Hij heeft een hele mooie taak achtergelaten in Tiel, waar hij werkte. En wij zijn er heel blij mee dat we hem mogen presenteren. Is het vervelend voor het proces en voor de gesprekken die geweest zijn richting de formatie dat de kandidaat van Altena Lokaal op het laatste moment teruggetrokken is? Ja, het is gewoon heel spijtig. Spijtig voor de persoon. En voor de rest kan ik er ook niks over zeggen. En wil ik er ook niet over zeggen. Wij kunnen gewoon kijken naar voren. Wij hebben Philip de Haan gezegd, je moet naar voren kijken. Ik denk dat het heel erg belangrijk is. Ze zijn bezig met een andere kandidaat, logischerwijs. En die wordt zo spoedig mogelijk gepresenteerd. En daar ben ik ook blij mee als dat zo spoedig mogelijk kan. En dan ben ik ook benieuwd wie het is uiteraard. Ja. En betekent dat nog iets voor de portefeuilleverdeling? Kan die nog veranderen op basis van de capaciteiten van de andere kandidaat? Nou, we hebben gezegd, de portefeuilles staan vast. Ze zijn nog gepresenteerd vandaag. Hè? Dus het zal heel raar zijn als ze veranderen. Theo Meiboom, de SGP. Het hoge woord is eruit. Ook de SGP levert een wethouder. En niet iemand van jullie eigen kieslijst, maar van buitenaf. Wie is het geworden? Nou, dat is Hans Talers geworden. Hans Talers is momenteel wethouder van de gemeente Sliedrecht. Al 10 jaar. Daarvoor 10 jaar raadslid geweest. Ja, het is niet een directe, de meest voor de hand liggende keuze om een wethouder van buiten te kiezen. Maar we hebben als fractie en ook als bestuur ook echt gekeken van we willen ook gelet op de schaalgrootte, de schaalsprong die we maken. En gelet op de uitdagingen die er liggen voor de nieuwe gemeente, willen we echt voor kwaliteit gaan. Echt en met aantoonbare bestuurlijke kwaliteiten. We zochten een zwaargewicht en we denken dat we die gevonden hebben. Maar dat zwaargewicht is nu nog werkzaam bij de gemeente Sliedrecht. Was dat geen issue? Nee, dat was, wat ons betreft was dat natuurlijk geen issue. Was voor hen natuurlijk wel een issue. Want zoals hij daarnet al zelf in de presentatie al aangaf, is vorig jaar natuurlijk pas het college geïnstalleerd in Sliedrecht. Dus dat was voor hem wel een issue. Ja, voor ons was dat niet een issue. Maar goed, we beseffen dat onze collega's in Sliedrecht nu een zeer capabele wethouder moeten laten gaan. En daar dan inderdaad op korte termijn ook weer een geschikte vervanger voor moeten vinden. Ja. Home Alone is voorbij. Burgemeester, u bent niet meer alleen. Althans, bijna. Want dinsdag dan wordt het college volledig geïnstalleerd.
Dat klopt. Ik heb hier net in de perstoelichting gezegd, Home Alone is voorbij. Ik heb een team wat staat te trappelen om samen met mij het college van Altena te vormen, het eerste college. En er ligt een ontzettend mooi akkoord met mooie ambities. En wij gaan schouder aan schouder met die vier partijen en de hele raad en de bevolking en de ambtenaren er iets moois van maken. Verwacht u aanstaande dinsdag, als het college als het goed is wordt geïnstalleerd, nog problemen? Ik denk het niet. Ik hoop wel dat het college, althans de kandidaat-wethouders, de kans krijgen om ook de inhoud van het akkoord nog eens te melden. En dat de niet-collegefracties ook vragen kunnen stellen en zeggen, hé, dat lees ik. Dat sluit heel goed aan bij wat wij ook willen als partij. Kun je daar nog een onsje meer bij doen? Kan dat nog eens even wat scherper? Dit missen we in het akkoord. Ja, dit is hun kans om ook dinsdag dat signaal af te geven.